Wij hier nu de meeste zinnen van Nederland, het grootste pad hier bewolking. Bij us boen het van de morgen mooi. Een prachtige opkomst van de zinnen, een vrijwel schone lucht en autoruiten skrabien. Maar staat gewoon, zodat ik bij us van de morgen meer en meer bewolking van komen. Toch de zinnen erbij en dat is dan weer positief. Het viel de koud aan, maar dat binnen een moment. Joen en vannacht. Temperaturen om het vriespunt in, steeds maar +1 ontminningen. Opklarings, ik nog wel bewolking. En de wind uit het noorden en noordoosten waai. En die wordt zwak, maar in het kustgebied nog vrij krachtig. Morgen een dag met bewolking, een dag met zinnen. Maar de zinnen is er nog aardig bij, vooral in het waardgebied en het noorden van de provincie. Vierde zijn temperatuur om het bij de zo'n graden heen. Dat is natuurlijk nog koud voor de tijd van het jaar, maar de wind is minder sterk, zwak of matig. Uit noordelijke richting en daar toch viel het tot nog aan. De nacht van sneeuw op sneeuw, frost 0 en min 4 graden. Dan staan nu daar zinnen, bewolking wat heel om heel en de temperatuur zo'n 9 graden, dat is wat hoger. En de wind die komt van de vroring uit het westen waai, zwak of matig. In de nacht nog een temperatuur om het vriespunt heen en dan het vooruitzicht. Manje droeg, maar een temperatuur om het bij de 10 graden heen. De zinnen erbij. Tiesje waarschijnlijk droeg, spant erom in de joentijd en in de nacht buien. Oedai, 11 graden. Maasje, 11 graden, betiden Rijn. Ja, dan is dat wisselvallige waarde, maar het wordt ook ik groeisem. Nou ja, we maken morgen maar weer even in het waarsje.